Ik heb een Ultima gewonnen, dat is een Vlaamse overheidsprijs en genoemd de Bill Award. Dat is voor uitzonderlijk talent. ja, voilà. Dus ik kom uit Antwerpen, maar ik ben altijd heel, heel, heel blij als ik in Gent mag optreden. Ik organiseer hier ook soms een eventje. En ik ben altijd heel blij dat ik een uitnodiging krijg voor op de roof te staan. Ik heb een zoontje, ik heb zelfs 3 kindjes. Ik heb 1 meisje en 2 jongens. En mijn middelste zoontje is 5. En hij heeft astma. En we zijn samen aan tafel gaan zitten. We hebben besproken wat dat voor hem betekent. Hoe dat voor hem voelt. En daar heb ik een gedicht uit gemaakt. Voilà. Ik vind het soms moeilijk, mama, te ademen. Ik zie zwarte rook en soms ruik ik het ook. Ik krijg het benauwd van de vele wolken in vreemde vormen. Ze dragen zure druppels in het midden van hun stormen. Ze zeggen me dat in de koude landen het ijs nu sneller smelt. Dat de regels niet voor een ieder gelden. De zeespiegel stijgt en de woestijn hijgt van dorst. Er zitten scheuren in de korst van de aarde omdat wij haar niet bespaarden. Ik vind het soms moeilijk, mama, te ademen. Als ik slapen wil, piepen mijn longen zacht. Ze zeggen dat ik puffen moet, willen of niet. Noemt zoiets dan gedwongen uit onmacht. Kan ik blijven hangen in mijn hoest van nacht. De slijmen zitten vast en het kost me te veel kracht. Ik merk, ik word vaker ziek van de fabriek die ik riek of de bijhorende politiek. Mama, denk je als mensen zouden kunnen horen hoe een kraak zich in mijn borst vasthaakt? Mama, denk je dan dat het een verschil maakt? Mama, laten we ergens anders gaan wonen, waar uit de grond nog bomen komen, waar zuivere rivieren nog stromen. Laat ons dan rennen, mama, over uitgestrekte velden gevuld met bloemen, waar bijen nog onsterfelijk zoemen. Laat ons dansen zonder buiten adem te geraken. Laat ons uitgeput van rust zuurstof maken. Mama, vind jij het soms ook moeilijk te ademen? De mensen die mij vaker zien optreden weten dat ik het heel, heel, heel belangrijk vind om ook een boodschap mee te geven in mijn teksten. Hè? Om iets over te brengen, om mensen een spiegel voor te houden, bewust te maken. En dat ga ik met deze tekst doen. De wereld rust in oorlog. Zaken gebeuren en gedane zaken nemen moeilijk keer, toch? Hopeloze voetstappen volgen de sporen van vergeten bloed. En de zon komt enkel nog op, omdat ze moet. We zijn verblind, houden ogen onderhand. Zoveel jammeren, ja, maar ze jammeren naar de andere kant. Strijders vallen met dezelfde aantallen als tranen. Ogen worden neergeslagen, wonden opengereid. Witte helmen verslagen, we tellen de dagen. Verliezen kostbare tijd die we zelf wegjagen. Verdorven gedachten houden ons leidend in de ban. Waarom gebeurt er steeds weer wat er niet gebeuren kan? Hekken van tientallen meters hoog streven naar de pot goud op het einde van de regenboog. Hoofden brekend, lichamen getekend. Door het verleden, door iets dat anderen deden. En anders wordt gemeden, maar wel minderheidsdelen. Dus, diversiteit stijgt als een regenboog die kleuren hijgt. Overstijgen wij hetgeen dat achterblijft, want er is geen keuze dat nog overblijft. We volgen doelloos het doel dat ons bij geboorte al werd voorgelegd. Niemand iets anders zegt of wat ik zeg weerlegt. Er is al te veel gezegd. Er is te veel gevecht, er is al zoveel kwijt. Het is tijd. Ze horen het tikken van hun laatste seconden, een oorverdovende stilte tot de bommen vallen. Honderden gewonden, lijken worden onder ingestorte kinderdromen gevonden. Dit is de plek waar strijders voor hoop stonden. En hoop deed leven, en hoop deed strijden, maar de strijder is komen te overlijden. Dit is de plek waar angst hun sokken vulde, waar ze held in speelden. Zullen we ze nog herinneren na alle verhalen die ze met ons deelden? Zij herinneren zich enkel nog het zicht, het gebrek aan licht. Wij zijn het delen van aan hun verplicht. Ze worden enkel nog wat ik en ik hoop oprecht ook jij vreest. Het zoveelste zielige artikel in de krant dat je 's ochtends met je koffie in de hand neemt.
oplossing van hun wereldse bestaan, alsof ze nooit hebben bestaan, als een straathond zonder naam. We zijn vergeten te luisteren. We zijn vergeten te luisteren naar hun lijdend fluisteren. En het is nu enkel nog wachten. En het laatste beetje comfort vinden in elkaars armen om de pijnen te verzachten. We willen ze witwassen. Maar geschiedenis valt niet om te keren. We zijn vergeten onderweg er iets van te leren. Niets is nog zoals het was. En alles wat niet was, zou moeten mogen zijn. Alles wat van mij is van jou en die jou is ook de mijn. Maar we zijn vergeten hoe we moeten geven. En terwijl hun smekende handen beven, volgen hopeloze voetstappen de sporen van vergeten bloed. En de zon komt enkel nog op, omdat ze moet. Ik lijk precies op hem. De kromming in mijn neus en de trilling in mijn stem. Het groen in mijn ogen. En hoe mijn krullen zijn gebogen met de wind mee. Maar ik lijk nog meer op haar. In de grootte van mijn hart, die mensen kracht bij elke nieuwe start. Hoe ze altijd wist door te zetten, nooit op de ander, maar op ons letten. En hoe ze onbegrepen probeerde de hindernissen in haar leven te trotseren. Hoe ze van die wind weg kon keren. Ik lijk op haar. Hoe ze haar zelf wegcijferde onder het gewicht van schulden. Die arresterende tijd met rekenen vulde. Elke cent, elke kans gebruikt. Poetste kilo's van je huid tot je naar je verwachtingen ruikt. Mijn immense gebrek aan ongeduld. En hoe ik de avonden krijg vol geluld. Enkel en alleen over mij. En dat is exact hetzelfde als zij. Hoe ze soms op haarzelf kon neerkijken. Maar vaker een helpende hand uitreikte. Ze was ondanks de klappen alles naar waar ik reikte. Mijn haren in staart, net als die van haar, doet maar even pijn en dan zijn we klaar. Maar ik lijk ook op hem. Mijn boze blikken en de woede in mijn stem als ik even uit mezelf ben. En soms zijn het zijn woorden die ik in de mijne herken. Als ik net als hem van alles wegren, iedereen rondom mij vergeet. Hij die zich zo vaak van woede vast, weet ik. Ik lijk op hem. Hoe zijn tanden zich ontbloten na een glimlach. Hoe hij kon luieren op een werkdag, hoe minder iets mag, hoe liever hij er lag en hoe hij nooit fouten vergaf. Bergaf. Maar ik heb mijn moeders strenge blik. Word van taart even snel dik en voel haar pijn in mijn rikketik. En hoe moeilijk ik soms kritiek slik. Maar aan de andere kant haar doorzettingsvermogen steeds weer in staat op maat mijn tranen te drogen. De vorm van mijn lippen en hoe ik over het minste kan sippen. Maar ik kan in de verste verte nooit aan haar tippen. Hoe ze wist te lachen haar pijnen door, altijd achter mij haar liefde voor. Hoe ze al haar emoties probeert te verbergen en hoe het leven alles van haar vergde. Hoe ze vocht naar genezing voor haar ziekte, zocht in haar hoofd, nooit iets voor haarzelf kocht. Haar liefde voor dromen en voor taal in haar hand draaide elk verhaal. En zij had dat allemaal. Ik lijk op hem, maar ik lijk beslist meer op haar. De eerste 10 keer dat ik op een podium stond, geraakte ik niet in de helft van mijn tekst zonder een droge mond te krijgen. Dat was verschrikkelijk, want dan begon ik te sissen. En nu kan ik er 1 à 2. Zie, groei, dat noemen ze artistieke groei. Mijn laatste tekst gaat over dankbaarheid. Omdat dat ook een boodschap is die ik heel graag meegeef. Als we allemaal iets meer het kleine zouden appreciëren, zou onze samenleving er al een pakje mooier uitzien. En daar gaat deze tekst over. Er zijn nog vele vragen onbeantwoord. En nog vele daden onverantwoord. Er zijn nog vele dagen ongevuld en te veel wachtende, vol ongeduld. Er zijn nog vele dromen te vervullen en te veel monden die nog lullen, want ze willen en ze zullen. Zo gezegd maar, niet overlegd. Want elk woord wordt verstoord en gestoord fout gehoord in de oren van een ander soort. Er staan zoveel huizen en thuizen leeg omdat wat jij verdiende, jij nooit kreeg. Maar jij hebt moed en jij hebt kracht. Niet opgevende, verder gaan, zoeken naar wat je smacht. Er zijn nog ongeziene krachten in nog ongeziene mensen. En wat zou jij willen als je 1 wens mocht wensen?
Ik zou wensen dat iedereen de schoonheid in de kleine dingen kan zien. Dus, ik dank de man op straat die naar mij lacht terwijl hij voorbij gaat. En ik dank de vrouw die in de bus haar plaats afstaat op de fietser die een halve meter opzij gaat. Ik dank de straatartiest die met zijn muziek mijn dagen opfleurt en de bloemen in de tuin van mijn buurvrouw waardoor mijn tuin ook lekker geurt. Ik dank de man die mij de winkel voorlaat, ook al was het zijn beurt. En ik dank mijn dochter die met haar tekeningen mijn wereld inkleurt. Ik dank de mens die zijn eigen leven waagt terwijl hij een pasgestorven man uit de Middellandse Zee draagt. En ik dank de bedelaar die mij tot een goede daad verplicht en de zon die met haar stralen mijn dagen verlicht. Ik dank diegenen die vreemden welkom heten en aan onze mensheid geen grenzen meten. Er zijn nog vele vragen onbeantwoord en nog vele daden onverantwoord. Er zijn nog vele dagen ongevuld en ik wacht vol ongeduld. Dank jullie wel, Ibn Hint en Jerrit. Dank jullie wel.